Toen ik bij een opkoper kwam en dit beeld heb gekocht, die helemaal kapot was trouwens, die heb ik helemaal gerepareerd en wat opsmuk gegeven, kwam ik ook wat anders tegen. En daar gaan we nu naartoe. Iets heel bijzonders vind ik zelf. Er lagen namelijk ook twee boeken. Die lagen gewoon ergens tussen en daar kon je dit op lezen. De zijkant. De Nederlandse geheime diensten in Londen. De verbindingen met het bezette gebied. Dat blijken dus officiële boeken te zijn van de Tweede Kamer van de Staten-Generaal. Het zijn er echt twee dikke pillen. Aan de ene kant staat precies hetzelfde. En als je dan openslaat, dan krijg je dit te lezen. Enquêtecommissie regeringsbeleid 1940-45. Nou ja, je kunt het lezen dus. Dit is dan het eerste boek. Daar staat van alles in beschreven. Kostte me trouwens maar 5 eurotjes, die twee boeken. En hier staat, dit is meer een beschrijving van alles. Weet ik veel wat in de Tweede Wereldoorlog was. Gewoon de meeste, ik weet niet eens of dit openbaar mag worden, zou ik maar zeggen. Je ziet hier NSB staan. Het is best, maar dan gaan we naar het andere boek. En je hebt tegenwoordig ook wel eens van die enquêtecommissies, weet je wel. Ja, deze enquêtecommissie bestond dus uit 1949. Te beginnen de 5 mei 1949. En in dit boek staat dus precies beschreven wat er tijdens die enquêtecommissie in Engeland dus, zeg maar. Want het gaat over de verbindingen met het bezette gebied. De Nederlandse geheime diensten in Londen, zo heet het boek, zeg maar. En ja, je ziet hier precies, zo even langzaam voorbij laten scrollen. Hier wordt de vraag, de voorzitter, hebt u, toen u in Engeland kwam, direct een functie gekregen? Nee, niet direct, wordt er als antwoord gegeven. Want ik was uitgeleend aan uw minister van oorlog. Ik ben dus een Nederlandse troepen naar het kamp in Portcol gegaan. En zo heb je van alles en nog wat. Die hele enquêtecommissiezittingen, die dus over veel meer dagen gaan. Alles is woordelijk, woord voor woord opgeschreven. Dan gaat gewoon weer verder. Het is een hele dikke pil. Voor mij, ik weet het niet hoor, of dit nou echt openbaar mag zijn of zoiets. Dus, maar ik vond het wel spannend. Dus ik heb het gewoon gekocht. Voor een heel zacht prijsje. Ik vind het heel bijzonder. Zitting dinsdag 7 juni 1949. Wie er weer aanwezig waren. Gaat steeds per persoon volgens mij. Hier heb je iets over de SDAP en zo. Niet te geloven dit gewoon. Heel bijzonder. Nou, zit er iemand op mijn Facebook die is lid van de Tweede Kamer. Ik weet niet wat die hiervan zegt. Maar oké. Okay. Echt bijzonder. Oh. Ik denk ik wil het even met jullie delen.